Een vreemdeling. Een wild dier dat getemd moet worden. Geleerd moet worden mee te doen. Dit is een stukje uit de film Dystopie van Tom Lunshoff uit Ljouwert. Tiesdag gaat de film in een Ljouwerter bioscoop in première. Het filmscript schreef Tom voor zijn profielwerkstuk. Maar daarna had hij de film in zijn eigen tijd echt makken. De film die gaat over Jorik. Dat is onze hoofdpersoon. Dat is een jongen van rond de 19, 20 jaar. Een student in de grote stad. Die vindt geen aansluiting in zijn omgeving. Die kan niet goed contact maken. Die is sociaal niet heel vaardig. En voelt zich eigenlijk buitengesloten in de samenleving, zou je kunnen zeggen. Het kostte een berg tijd en geld om de film te maken. Maar crowdfunding kreeg Tom het van mekaar. Dus we hebben een crowdfunding project opgezet waar we geld mee hebben binnengesleept. En vanuit daaruit zijn we te werk gegaan. We hebben via Jeugdtheaterschool nog oud-leerlingen benaderd die nu in Amsterdam op de MIME Academie zitten. Daarvoor hebben we audities gehouden wie allemaal mee konden doen. En zoals iedereen heeft zijn taak gedaan. En wat Tom onbelangrijk bleef het dan ik net bij deze film. Hierna wil ik me aanmelden voor de Filmacademie. En dan hoop ik na mijn opleiding op het gymnasium daar de opleiding aan de Filmacademie te doen voor richting regie. Maar ook om te luisteren. 10 en 11 februari is de film Ik te zien voor het grote publiek. Op de hersenen.